Het onderzoek dat de afvalverwerker Omrin dwaanleert naar de uitstoot van de oven in de industriehaven van Haas doogt net. Dat zei Johan Bloem van Haas. Tegeer met zijn advocaat Henry Sarolea wilde nou geld inzamelen om buitenlandse experts in te schakelen. Want die zouden volle zaakkundiger wezen. Het grote probleem is de schoorsteen dat hij aan de kust ligt. Omdat hij aan de kust ligt, verspreidt de lucht zich geheel anders dan wanneer de schoorsteen in Drenthe zou staan. Men heeft nu heel snel een nieuw model in elkaar gefixt, terwijl het een heel gecompliceerd vraagstuk is. Het gaat om turbulenties, stromingen in de lucht en daar zijn buitenlandse experts al 20, 30 jaar mee bezig. Als wij deze wetenschappelijke deskundigen, toch wel even de nadruk op dat wetenschappelijk, hier naartoe willen halen, dan betekent dat toch wel dat we denken aan 8.000 tot 10.000 euro. Als de bevolking van Haas de oproep om geld te jaan om buitenlandse expertise in te vleien serieus neemt, is dan maar de vraag. Op stritten werden de menings van de man verdeeld. Het zijn allemaal goede velden, zeiden ze. Het moet hartstikke schoon wezen. Je had er al vertrouwen in? Ik heb er wel vertrouwen in. Want het maakt toch ergens in. Dat zou ik zeker doen. Want het is een hele foute beslissing, die afvaloven. Dus dat had nooit moeten gebeuren. Daar hebben we eigenlijk geen buitenlanders voor nodig, hoor. Want het ligt volgens mij niet aan de deskundigheid. Het ligt aan de politieke onwil. Als het geld er komt, zullen de nieuwe onderzoeken beroerd worden bij de rechtszaak over de milieuvergunning van de afvaloven. De zaak tjint op maandag 6 februari in Den Haag.